Elk moment kan de uitspraak komen van de Raad van Arbitrage voor de Bouw over het conflict tussen de Drachtster Schouwburg De Lawaai en bouwbedrijf Van Norel. Het gaat over de vraag waar het bedrag van 3,7 miljoen euro voor de extra kosten betalen moet. De Lawaai wil dat het bouwterrein weer vrijjong wordt. Er moet genoeg draagvlak wezen, oors worden er geen asielziekers opvangen in mooi Gaasterland in Ries. Burgemeester Alberts van de Frieske Marren zei dat juist op een infojoen in Ries. De eigenaar van Mooi Gaasterland had het COA aanbeen om 300 asielziekers op te vangen. De winterrestgebieden op de Frieske Marren worden dit jaar uitbreiden met Nationaal Park de Oude Veenen. Dat betekent dat er van 1 oktober tot 1 april patten afzet worden met boeien, dat mensen net komen maaien. Het doel is dat eind en gwozen net versteurd worden. De Veenster rugbyclub kan beginnen met de bouw van 2 nieuwe klaaikamers. De gemeente Jereveen jouwt er geld voor. De rugbyclub is botgroeid en de klaaikamers beginnen slim verouderen. Joen en vannacht heel bewolkt, nog hield dit net koud, 13 graden. Morgen zonneschijn waar en warm met 20 graden. Joens en nachts buien.